dan ga je helemaal terug in de tijd. Ja, dan denk ik, oh ja, heel lang geleden Ja. zat ik daar ook achter, dag en nacht bij wijze van spreken. Ja. Verslagen tikken met 6 carbonblaadjes ertussen. Dan moest je heel hard rammen hoor. Ja. Ja, de toetsen bleven hangen, maar als ik er zo op zit en dan denk ik, oh ja, alsof ik het gisteren voor het laatst gedaan heb. Ja, dus het is wel heel lang geleden. Over een machinemannetje die in de typemachine zit en die jou laat typen. Ik vind het echt heel leuk, dus heel misschien gaan we ook de typemachine aanschaffen. Een beetje wegdromen ermee. Ja. Als je wat ronddraait ook steeds. Ja, wat hoog. Ik vind ook nog hoog. Dat ik zo zweef, alleen ik heb alleen maar honger gekregen.